Welkom bij deze technische handleiding over de Asus N7400P. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. De symptomen die je ervaart, zoals het trillen en de vreemde geluiden, kunnen veroorzaakt worden door een aantal problemen in je laptop. Vaak is het een kwestie van een defecte ventilator of een losse schroef die tegen een andere component aan kan trillen. Als je dit probleem niet snel aanpakt, kan het leiden tot ernstigere schade aan je apparaat, zoals oververhitting of zelfs een volledige systeemuitval. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaier nodig, een antistatische band, een nieuwe ventilator als dat het probleem blijkt te zijn en eventueel wat schone lucht om stof te verwijderen. Laten we nu beginnen met de stap-voor-stap reparatie. Eerst, zorg ervoor dat je de laptop volledig uitschakelt en loskoppelt van de stroom. Gebruik je schroevendraaier om de achterkant van de Asus N7400P voorzichtig te openen. Wees voorzichtig met het verwijderen van de schroeven. Zorg ervoor dat je ze op een veilige plek legt, zodat je ze later kunt terugplaatsen. Zodra de achterkant is verwijderd, kijk je naar de ventilator. Controleer of er stofophoping is of dat de ventilator los zit. Als je merkt dat de ventilator defect is, kun je deze voorzichtig loskoppelen door de kabels te ontkoppelen, maar zorg ervoor dat je geen andere onderdelen beschadigt. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Na het verwijderen van de ventilator, plaats de nieuwe ventilator in de juiste positie en sluit de kabels weer aan. Zorg ervoor dat alles stevig vastzit en dat er geen losse onderdelen zijn. Nu kun je de achterkant van de laptop weer bevestigen. Draai de schroeven voorzichtig terug zonder te veel kracht uit te oefenen, zodat je de behuizing niet beschadigt. Voordat je de laptop weer aanzet, controleer je of alles correct is aangesloten. Als je klaar bent, sluit je de laptop weer aan en zet je hem aan. Luister of de vreemde geluiden en het trillen zijn verdwenen. Om te voorkomen dat dit probleem zich in de toekomst herhaalt, is het belangrijk om je laptop regelmatig schoon te maken en ervoor te zorgen dat er geen stofophoping is. Houd de ventilatieopeningen vrij en overweeg om je laptop periodiek te laten controleren door professionals. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.